Kampioenen onder elkaar. Shorttrack kampioen Shinky Knecht kwam vanochtend even kijken bij de trainingen van Sven Kramer op het ijs van Tialf. We hebben over een paar weken al teampursuitwedstrijden, omdat dan nog niet zit iedereen in zijn eigen individuele route. En dachten ze dat ik daar thuis voor was, dus ik ben erbij. Met wie ga je dan rijden? Ja, iedereen is uitgenodigd, dus we gaan het zien. Even wat anders. Marathons mogen jullie nu ook rijden, de KNSB heeft daartoe besloten. Ga je dat ook doen? Nee, dat, is eigenlijk niet, dat ligt eigenlijk niet in de planning. Dus ik snap wel dat ze die situatie gecreëerd hebben voor een aantal rijders. En ik denk dat het ook goed is. En misschien is het ook wel een stimulans voor de marathon en ook voor de lange banen om eventueel een marathon te kunnen rijden. Dus dat is wel een goed initiatief, denk ik. Andere, je concurrenten, Bob de Vries, Jorrit Bergsma, doen het wel. Ja, mooi laten doen. Dat vind je niet erg. Nee. Als we even terugkijken naar vorig jaar, heb je veel progressie geboekt nu? Ten opzichte van vorig jaar, ik ben natuurlijk het jaar best wel goed afgesloten met een 6.13 op de 5 kilometer en 10.5. Dus dat rijden niet zo 1, 2, 3 even weer aan het begin van het seizoen. Dus dat heeft wel even tijd nodig. Maar ik denk wel dat ik doorgegroeid ben en ik hoop dat het later in het seizoen eruit komt. Rij je weer op je oude schaatsen? Nou ja, oude schaatsen. Ik rij gewoon mijn schaatsen van vorig jaar en die waren vorig jaar nieuw. Dus die gaan nog wel even mee. En daar heb je succes op gehad? Ja, ging goed. En goed is goed, hè?